Oudehou hier het juster zwier. De als keefsteende tour kregen het festival Into the Grey voor herinneren. De 5e editie van het Internationaal Metal Festival lukt een record aan bezoekers. Meer dan 100.000 mensen kwamen erop af. Het is gewoon mooi. Het valt net om de master heen. De master misschien ik wel van horen. Maar het was gewoon geweldig. Het festival met optredens van bands als Cannibal Corpse en Sepultura rekken in de rin van de dag uitverkocht. Er mocht ook van de gemeente geen man of vrouw metallitten worden. De organisatie is bijzonder tevreden over het eerste lustrum van het festival. Mandy zet de verkoop voor de 6e editie uiteen. Hier is de band Exodus al voor Fastline. Of de Oudehou nog wat schever stiert als oors, dat is de vraag. Maar het liep het dat te vallen.